De wolf. Toen 2015 is het weer het grootste wilde landroofbeest dat we in Nederland hebben. Maar het is ook een onderwerp dat de laatste tijd een soort hoe te dwaan is. Discussies hoe de skeer die het best veroorzaakt, hoe de angst die gommees kan hebben. De wolf is weerom in Friesland. Dat had de provincie bevestigen op basis van DNA-onderzoek. De wolf krijgt heel tijd meer grip op het leven van de mensen in de stellingwerven. Meer dan 50 skiepdeer in 24 uur tijd. Na alle gedachten had de wolf door een tijd het taslijn. Hoe binnen we hier bedarren? Daarvoor moeten we aardig wat jaren waarom in de tijd. Jeder, wie in de volle meer wolven in ons land. In zoontje 60 wie er zelfs een polverpleeg in Brabant. Maar staren gewoon verdwoen het best. Totdat er de hele tijd meer landbouw in steden kwamen, waar het zijn leefgebied liet zich. Doch wie de grootste oorzaak de jacht op de wolf. Boeren werden benauwd voor onvallen op vee en er waren allerlei spannende verhalen hoe het best verteld. Jagers kregen geld om wolven deer te matchen. Soms waren er hele grote jachten organiseren, dat tientallen tot duizenden mensen om meedien. In 1868 werd naar alle gedachten de laatste wolf in Nederland deermakken. Dat weer in Zuid-Limburg. Maar jaren later kwam de wolfstaren gewoon weerom. In 1996 kwamen de eerste wolven van Polen naar Duitsland. En een later, in 1997, kregen het beest een strikt beschermde status. Wat betekent dat er in Europa net op de wolf jagen worden mij. Dat trok hoe de wolvenpopulatie in Europa weggroeien. In 2015 doekten in Nederland de eerste wolven op. Eerst als zwalkwolven, maar gauw daarna vestigen haar verste roedels. In mei 2018 werd door DNA-onderzoek duidelijk dat het beest in Friesland weerom weer. Nou, de wolf weerom is ik de nooit hoe het best weerom. En die nooit die wordt de hele tijd grutter hier in Friesland. Wolven fretten benammen wild, wie als reeën, maar er wordt ik de hele tijd meer veedier bieden. Boeren die het haar een beste beschermen willen, kunnen daar subsidie voor krijgen. Die kunnen ze broeken voor het plaatsen van een wolfkerend stek. Het verhaal is dat je er voor een kapitaal investeerd is. En ik weet net of dat voor Elsen op die manier waarlijn is. Maar lang net voor Else boer werkt dat goed. Wie gelijks voor grote skippenhouders die het haar een keppel verplaatsen matten. Keert met één keer in de 2 weken eigenlijk wel verwijderd worden midden in het schermerk vanwege de infectiedruk maar wierps. Dus dan zoest de 1 keer in de 2 weken zoest ik gewoon heel stik weer omheen matten. En dat kost zoveel werk. Daarom binnen er dus ik boeren die geen wolfkerend stek hebben. Daar kan de wolf makkelijker bij het vee. Er wordt gewoon een hele stuk nutsquat op diverse plakken, maar er wordt eigenlijk niks opeten. Er wordt gewoon moord. De kans dat een wolf een mens omvalt is net het experts heel liets. Maar dat neemt net wij dat de wolf bij een soort invloed op het lippen had. En dus loog het de discussie op. Wat matten we mij die wolf? En ik, de politiek, had het er lastig mee. Het sprookje wat ons is verteld over de wolf is totaal mislukt. Maar je moet wolven uiteindelijk kunnen beheren, net zoals in Zweden, in Finland en in Frankrijk. Veel grotere landen waar het nu ook al gebeurt. Want iedereen die wolf najaagt, die moet gewoon keihard, die moet gewoon de bak in gaan. Als gemeente hebben we ook helemaal geen bevoegdheden ten aanzien van de wolf. Maar we kunnen er wel voor de mensen zijn. We kunnen dus 2 dingen doen. Bescherm je en beheer je. Maar dat laatste, dat is zo makkelijk nog net. Want er moet nog woffeldien worden onder habitatrochtlijnen. Dat is een document van de Europese Unie dat instiet welke soorten de lidstaten beschermen matten. In de habitatrochtlijnen stiert dat de wolf een gunstige staat van instandhouding had. Dat betekent dat de populatie grut en sterk genoeg wezen moet om ik in de toekomst bestaan te blijven. Dat is net voor neert, want de wolf had een positieve impact op de natuur. Totdat ze biegelieks op het en jaien, is er minder kans dat ze van alles opfretten. Daardoor wordt de plantengroei in het landschap varieerder. Dat er meer reeënresten gevonden zijn, wat duidt op dat er meer gepredeerd is op die dieren. Wat een aanwijzing kan zijn dat de wolf dat gedaan heeft. En dat lijkt mij in ieder geval gunstig. Dat ze toch gewoon gaat zoeken naar natuurlijke prooien. Wat mij betreft is de wolf van harte welkom. En ze zouden iets kunnen doen aan bijvoorbeeld het reeënbestand. En als ze ook nog eens een keertje zomerganzen gaan eten, dan hebben ze genoeg te doen. Maar de wolf had die geuze gesteerd van die standhouding nog net bereikt. En zelfs als er meer wolven bijkomen, dan mag die steert net in gevaar gebracht worden. Jagen, onvruchtbaar meidje, verjaaien, dat kan alle jaar dus net. Nevens de wet. En dus is de grote vraag, kunnen we als meesken libje mij de wolf? En hoe doen we dat? Daar is het laatste woord nog lang net toe zijn.